Dag beste kijkers en welkom dan weer een nieuwe aflevering van Career Mode 2019 op Formule 1. Vandaag staat de Grand Prix van Canada op het programma. Ik herinner me van de vorige aflevering dat een regelrecht ramp was. De video was daarna ook redelijk abrupt gestopt. Ben ik mij te herinneren, want ik was redelijk vlak nat, ik was redelijk boos. Een kleine update van daarna. Het totaal van mijn andere teams en van mijn eigen team is flink gedaald. Zeker bij Mercedes zelf had ik wil raken. En ook alle andere teams hadden geen meer vertrouwen in mij of van mijn reputatie. Dan heb ik een event gereden. Daar is het vertrouwen een beetje teruggestegen. En bij de practice sessions is het vertrouwen ook terug een klein beetje gestegen. Maar ik ben er nog helemaal niet. Dus vandaag moet ik echt nog weer prestatie inzetten. De kwalificaties heb ik al gereden. Ik weet niet meer wat mijn starting grid was. Dat gaan we nu uitzoeken. Negende plaats blijkbaar voor mij. Dat is dus redelijk, maar ik vind het raar, maar ik ben wel blij dat mijn team op Stroll voor mij is geëindigd. Okay, let's see if we can push for a top 10 finishing position today. Ja, we gaan voor de top 10 gaan, inderdaad. Voor minder dan een tiende plaats ga ik hier niet meedoen, dus laten we hopen dat dat lukt in ieder geval. Ik ga er meer benzine in doen. De pitstrategie ben ik wel blij mee. En hopen dat we nu wel in de punt kunnen rijden. Start race. Ja, het is al even gereden. De practice en de kwalificatie heb ik gisteren gereden. Dus ik zit weer even binnen aan de... Hoe zeg je dat? Aan de... Even geleden dat ik het parcours gereden heb, dat zit niet meer zo goed in. Ik heb net al schade gepakt door tegen mijn team nog aan te rijden. En ik zie ook dat mijn motor op een of andere reden in het oranje staat. Dus ik denk dat mijn auto elke race die volop kan begeven, maar ik weet niet hoe dat komt eerlijk gezegd. Ik denk dat ik dingen moet vervangen of iets anders moet insteken, maar ik heb daar zelf niet veel verstand van. En dat bij dat pakje zitten heb ik eigenlijk zelf redelijk laat ontdekt. Dus ik weet niet hoe dat ik dat moet gaan vervangen. Die aanrijding al tijd verloren met mijn voorganger. Wel één plaats winst gemaakt met de start. Hopelijk kan ik er nog doen. Ik wil eigenlijk nog voor mijn team op Stroll eindigen. Maar dus net schade gepakt aan de voorganger, dat is niet goed. Ik sta hier terug aan. Laat een gaatje, maar ik kan het ook niet direct voelen door mijn fout erop. Niet meteen de kant rijden nu. Zodra ik DRS heb, hoop ik hem hier kunnen inhalen of toch pogingen waren om dichter te komen. Het is Weber die erg voor het oponthoud zorgt. Dus als je dus ziet dat daar iets in het oranje hier ook, dus dat is niet goed. Probeer na de race uit te zoeken dat ik dat kan verbeteren. En ik heb het gevoel dat mijn auto op elk moment kan begeven.
Dat is de bedoeling. Ik kijk de bocht uit, ik twee aan het uitleggen, twee met de knoppen bezig. Maar door elleboog en aandacht is en ik achterstand heb. Oei, ik ga eerder op pauze zitten voor mijn pedalen te goed te zetten. Concentratie moet hoor, ik ga minder proberen te praten, want je merkt het gelijk. Wow, Elbe zit nu gewoon te rammen. Die hebben allemaal een DRS, dan ben ik zoveel plaats van daarachter gaan. Dat was illegaal, ik moet er iemand voor laten. Die andere, oei, nu moet ik hier ook nog in. Godverdikke, ik ben het helemaal aan het verpesten hier. Ik moet eerst flashback doen, omdat ik veel te agressief aan het rijden ben. Dit was illegaal, dat gaan we niet doen. En nu ga ik nooit op een flashback. Oei. Ik weet niet dat ik dat eerder ga oplossen. Ik denk dat ik gewoon terug gas ga geven en hem voorbij laat. Ja. Kom dan. Oké, terug op mijn oorspronkelijke positie, maar wel de achterstand die groter is geworden met Stroll en Weber. Dat ik heel graag die zeeën plaats heb. Maar Elben heeft een betere auto, dus dat ook weer training van mij. Ik moet echt wel beter concentreren nu en ik ga proberen iets minder uit te doen. Ik heb het goed in de DRS, want ook Butler is hier aan het aandringen. Serieus. En ik heb mezelf een dikke ram. Maar heeft iedereen toch vandaag hier al een tweede ram? Eerst van Elben een ram, nu van Butler. Jullie spelen heel erg schiet aan het rijden, nu ben ik het eens niet. Ik maar wat is dit voor zeven jongens, hé! Het is nog totaal een sneeze. Ik dat met mijn auto dat ik zo traag aan het rijden ben. Iedereen vlakt mij gewoon aan alle kanten voorbij. Hier, terug aan de ram hier. Ik ga eens nakijken. Ik heb er ergens gezien waar ik dingen kan aanpassen, denk ik, maar dit is niet normaal. Ik word door iedereen geramd, iedereen lijkt sneller te zijn dan mij. Ze zoeven echt gewoon langs mij. Ik hoop dat ik het in mijn gat nu weet, ik moet vooruit gaan gas geven. Dus er wordt Stroll ingehaald door Elven, of die zijn plooi aan het lagen als je. En er ook voorbij. Ik heb dus inderdaad een probleem met die, dat wordt hier ook gemeld door mijn team. Ik ga proberen een andere race op te lossen, want dit kan echt verder. Ik heb het gevoel dat ik trager ben en ook dat ik kan uitvallen door problemen met de auto. Ik rijd gewoon van mij weg. Ah ja, ik moet nog meer gaan dan die vleugel, dat ik het toch. Het is dus een probleem met de motor, met de temperaturen in de optimale zone houden. Geen idee dat dat moet, maar hopelijk kan ik de race uitrijden en kijk. Hier ga ik even terugspoelen, sorry, maar ik had net al moeten terugspoelen met schade, want mijn vleugels is groter al geworden aan de linkerkant. Ja, dit gaat geen goede race worden. Ik hoop dat ze mijn vleugel vervangen op mijn schone lek kan doen, want het eerste deel van de race is echt heel slecht. Stroll in de wel met Elven denk ik terug, of in de tweede. Nee, met Elven. We zijn een tijdje van weg, omdat ik een aantal grote fouten maak heb. En ik meen rook te zien te komen uit mijn motor. Maar dat ben ik niet zeker. Caution,
caution. Caution, ja, ik ga mijn hand hier. Someone's come up ahead of you, there's a yellow flag ahead. Maar ik ga stappen uit dat stukje, dat is geweldig nieuws voor mij. Ik zou niet zien dat ik een plaatje opschuif. Dat is niet goed. Ik vrees elk wel de race kan uitrijden. Ik meen dat mijn motor rook is inkomen, eerlijk gezegd. En dat ziet me totaal niet. Nee, dat rookt daar. Ik stap eruit, het is ondertussen ben ik die achtste plaats nu aan het verdelen, maar ik zou nog graag 7, dus worden nog 6 zelf nu. Dan moet ik wel echt veel beter gaan, want het schat is nu dood geworden met stroom en zijn trainen. 3 seconden, dat is wel veel. Met die motor die rolt, ja. Dat is geen goed teken. Ik hoop dat ik zelf de sessie kan uitrijden. Dat is enorm aan de andere kant, dus nog steeds mag ik verstappen. Dat is verstappen nog steeds, oké. Er blijft dichter ook uit mijn motor komen en dat is... ja. Die moet vervangen worden of zoiets, maar geen idee hoe ik dat juist moet aanpakken. Ik denk dat ik ook even dichter kom nu. De 3 zijn goed aan het duelleren. Ik ben redelijk fout op het rijden. Oké, ik ga blijkbaar binnen deze ronde. Ik hoop niet dat Stroll binnenrijdt, want anders gaan we er met 2 zitten en dat zal niet goed zijn. Is 2.1 seconds. Deel van het gaat toegereden. Goed deel ik nu. En nu ga ik weer slecht drukken, want ik kan het niet aan meer schade aan mijn auto. Dit is wel vals spelen. Heel hard zelfs. Ik ga deze nog goed maken, dat ik niet op het gas rijd. Oh, ik vind het verbazend eigenlijk dat Stroll ook zo goed aan het rijden is vandaag. Ja, hij rijdt potjes mee met Albon en Weber. Box this lap, please. Ja. Stroll mag niet binnenrijden, in geen geval. Ik weet ook niet waar de pitstop juist zit. Maar hier is door. En Stol rijdt ook niet verder gelukkig. Ik weet niet dat ze me nu een vleugel gaan geven. Het mag wel. Ja, maar het gaat wel tijd. Dat gaat gewoon mijn plaats kosten, want denk ik. Kom. Ai. Het kost me altijd een plaats. Goed, dat is nu voorbij. Dat is heel jammer, ziet. We zien dat je ook mee moet afrekenen. Wel voorzichtig zijn, want als we nu direct weer kunnen maken, is het ook helemaal gedaan. Dus blijft mijn motor roken, we zullen zien. Kijk, even kijk, de bocht betekent dan direct dat Butter kan wegrijden van mij. Dat is niet de bedoeling. Dus ik heb hier een motor te maken. Alright, we're seeing a loss of power from the turbocharger now. Loss of power on the turbo.
Nee, ik moet dat zo race voordat ik zit met mijn turbo. Klinkt niet goed alles in. Lawrence is in voor his stop. Het is niet Stroll binnengekomen, mijn ploegmaat was aan het pitstop. Dit is een goede bocht, maar ik kan het misschien Stroll inhalen. Normaal wel. Hij heeft namelijk geen DRS. Ja, ik heb een heel verdedigend rijden. En dan krijg ik het penalty, dit ga ik niet toestaan. Anders is hij alleen maar race om zeep. Ik ben niet zo goed aan het rijden. Hier is de buitenkant deze keer. Blijkbaar heb ik al de bochten afgesneden. En ik weet niet of ik een slechte strategie heb gekozen, maar er zijn nog veel mensen voor mij kort die moeten binnenkomen. Anders is dat zij toch laat die ik heb geleden. Als jullie weten hoe ik mijn motorproblemen kan oplossen met mijn auto of andere problemen, laat het zeker weten in de reacties, ook of als jullie andere vragen hebben, mag ook altijd. Dan reageer ik erop of beantwoord ik jullie vraag in de volgende video. Momenteel rijden we buiten de punten, maar ik denk en hoop dat er nog mensen moeten pieskoppen. Ik hoop niet dat Butter op mijn DRS is. Die mensen binnenrijden als die teken. En die mensen, ja. What happened? Let me know you're okay. En die zit nog los op mij op. Ook goed. Mijn ploeg teamgenoot Stroll was binnenkomen, had ik daarnet gehoord, maar ik ben hem eigenlijk niet tegengekomen, want zover heb ik niet van hem af, eerlijk gezegd. Dus hij is eigenlijk al een heel goede race bezig, heb ik de indruk. Iets meer veiligheid in ieder geval niet terug. Hier ga ik nog twee plaatsen opschillen, misschien drie. Hier ben ik nog net voor. En dan kom ik op een negende plaats waar ik eraan. Ik wil nog opschuiven hoor. Hij heeft wel een verse banden en stop, dus het zal moeilijk worden om rijden te kunnen afhalen. En dan gaat met Weber, ja. Inderdaad, kan nog zeker moeilijk. Oh, alleen maar zo agressief. Rijdt hij wel niet, meneer Zot? Al een tweede keer. Ik snap er niks van. Dat is al drie keer geramd wordt vandaag, dat ik zelf niks deed. DRS krijg ik nog wel, dus hopelijk kan ik hem terug inhalen. Ja, ik merk dat hij de stop heeft, want hij rijdt gewoon van de weg. Het is raar dat ik er niet zo mee dichterbij kom. Nu dan, weer de toren. Ik zie de kant hier. Ja, dat was Ponto, die achtste plaats. Dat is niet heel goed, maar... Ai, dat is ook niet. En nu gaat hij met terug in alle rakjes. Dan wel definitief rijden. Als ik... Oh, ik krijg hier de ene ram naar de andere. Het zal nog super moeilijk worden om ik ga hier voor dat ik die RS krijg. Ik krijg geen DRS. Dat is niet waar. Ik ben er wel makkelijk bij.
En nu gaat het weer doen, misschien. Iets te veel flashbacks daar nog richting Nostradamus, want het is normaal niet zo'n moeilijke race. Ja, dat ik hier geen DRS krijg. De achtste plaats zal zelfs het hoogst haalbare zijn, heb ik de indruk. Alles in één bocht smijten, het lukt nog niet. Ik kan nooit eens terugspoelen, want ik heb geen zin in meeschalen, want dan is de achtste plaats helemaal gaan verliezen. Sorry voor het val, veel maar echt niet. Ah, het eerste deel was perfect, want het tweede deel ging dan op noodgras af te zijn. De motor blijft zo groot, dat moet echt aangepakt worden na de race. Seconden. Achter van compliceren naar plaats, dat is te veel, denk ik. Die zijn ze daar nog rare dingen gaan doen. Dan krijg ik naar mijn indruk wel DRS op mij, terwijl ik daar straks geen op hem kreeg. Mooi verdedigd hier. Goede bocht ook, goede chicane. Chicane, chicane. Ik hoop niet dat we weer een DRS te krijgen, want dat is straks vreemd ging, dat was zeer raar. Hier zit ik echt al van in het begin in zijn gat. En ik ga nog DRS krijgen, nodig, dat is nodig. Ik ga het nodig hebben. En ik word hier aan. Mooi gedaan. En dan over de proberen weg te vlammen. We have 5 laps of fuel remaining. Dat was een goede bocht. Een klein gat krijgen met Räikkönen en doet de lucht ook in jou. Even terug op pauze zetten en mijn pedalen te goed zetten. Mooie boek. Ai, ja, dat kan wel zo. Dan gaan we de derde crash hier bij deze race. Ja. Geen idee wat dat komt. Nu was trouwens alles perfect naar mijn mening. Alleen de ene keer halen die bocht niet.
voorsprong is kleiner geworden op Raikkonen en Doetler. Die gaan weer naderen, denk ik. De stap met de Weber is trouwens te groot. De ene plaat is helemaal nog weg. Heb ik te danken doordat ik mijn vleugel moest laten vervangen. Door mijn eigen schuld te onstuimig in te zien. Waardoor ik ook veel zat te dubbeleren met de mensen van 8 en 9 positie. En dan was de ene plaats Gucci weg. Oef, niet zien. Na 100 is, dan neem ik een contractonderhandeling door en dan ben ik van plan om te proberen zelf binnen te krijgen bij het eerste team bij Mercedes, dus met Hamilton te rijden. Ik denk dat dat gaat lukken. Ik wil nog een goede 8 race met doen, want nu is het terug maar matig. Veel, veel beter dan toen in Monaco. Maar dit kan echt wel beter. Faber's just ahead. Push for the position. Gap to car in front is 7.2 seconds. They're on old mediums. Butler behind. The gap to the car behind is 3.0 seconds. They're on old mediums. Okay, gap to leader, 33.2 seconds. Look after these tyres now. We want to finish the race on this compound. 2 laps left. Next time by will be your final lap. Goeie boxen. Ik ben echt wel goed aan het rijden nu. Want veel voorsprong op Butler en Raikkonen. Jammer dat ik niet van die bezien weet, want anders had ik zeker kunnen volgen. Er zat er misschien wel meer in dan die achterplaats. Nou, het rondje terug, ik ga mijn benzine dan ook open draaien. Even luisteren, dat ik niet. Ja, dat is penalty denk ik. Nee, dat is niet. This is your final lap of the race. Zo zie je maar, het was zeker wel toch goed geweest voor mij. Het is wel hier leuk dat ik een aantal extra plaatsen rijd. De race is in het begin maar gewoon makkelijker. Waardoor ik uitzonderlijke resultaten neerzet. Ik ga het op rit zetten. Mijn motor heeft dus uitgegaan, dat staat nu wel. Het laatste deel staat nu wel in donkerrood. Dat is goed laten zien. Dit bedoel ik, dat is niet goed. Dat moet vervangen worden, maar ik weet niet dat ik dat zelf moet doen, ik denk het wel. Hamilton heeft de race gewonnen en wij gaan onze achterplaats veiligstellen. Goed gereden in het algemeen. Omdat die in de plek vertrokken, achter geëindigd, dat kan dan. Die krijgt hij niet meer, goed. En dan komen we binnen. Not good enough. Not good enough at all. Let's push harder next time, okay? Oei. Ik vind het een beetje raar, eerlijk gezegd. Voor de race kreeg ik te horen proberen top 10 te eindigen. Dat is gelukt, weer plaatsen opgeschoven. Maar nu kreeg ik te horen, kun je natuurlijk ook voorstellen dat het niet goed genoeg is. Een beetje raar. Oké, ik had in mijn nieuw contract wel gezegd, had ik 7 geëindigd, maar dit was toch een redelijke race hoor. Misschien komt omdat Stroll de tweede rijder ondertussen voor mij is geëindigd, maar ik vind het een beetje raar nu. Dat is denk dat het niet goed genoeg is. Ik ben wel tevreden over mijn race. Let's see how the driver standings have changed. It's a great result for Lewis Hamilton, who moves further ahead at the top of the table. After an incredible day of racing, who was your driver of the day, Ant? Daniel Ricciardo certainly impressed me today. An incredible performance. Let's move on to the constructors. Mercedes continue to extend their lead. Well, Ant, an end to another fantastic weekend of racing. Thanks to everyone who joined us. Laat je me begrijpen dat ik amper punten mee struggle. Stroll stijgt daarentegen wel.